RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ja, ik ben gearriveerd bij het derde keertje in Droogsterwoud. Ja, dat dacht ik al. Het lijkt het nog goed, maar het komt net goed. Want ik sta hier nou naast het Tjibbe van de Veer. En Tjibbe zei dat het net goed komt. Nee, denk ik niet. Ik denk dat we na een uurke gaan we droog, dacht ik. En wat is in functie, Joert, het Tjibbe? Ik organiseer het met Arie Soeboer en met Minne. En ja, dan we proberen van tevoren een mooie meezing op een lijst te krijgen. We hadden nou 6 dingen. Ja. En dit is de 27e editie. Dat is maar een 4 jaar hier. Hoeveel deelnemers binnen nou dit hier? 22 man. 22 man. Ja. En die komen al in Droogsterwoud bij? Of Nee. waar komen ze bij? Overal. Al in de Friesland? Ja. Al in de Friesland, juist. Ja. Ja. En vertel me eens even, want we staan hier nou te zien en je hebt wat een oorbaltje ook wel. Wat voor baltje had je nou? Het is net een gewoon keertbaltje, Dit is toch? net een keertbaltje. Nee, dit is een lietse versie van een tennisbaltje. Ja, dat has meer in de hoorn. Het is echt een liet tennisbaltje. En hier is niet nog een baltje. Wat voor baltje is dat? Dat wie niet al die baltjes hier. Ja, die is een beetje groter. Ja, dat is Famke dan. Maar wie een keer het baltje? Was Mieke neemt dat smitten? Jo. Hoppakee. En wat voor baltje is dit? Ja, dit is een catchbal en we dit. En dat doet het in Ljouwkeertje er altijd mee op een horecapartij. Dat is verleden weekend, toch? Dat is verleden weekend. Daar doen nog meer mee. En hoe komt er om die namen? Want ik heb Bouke die... Ik heb geen idee. Nee, namen. Het maakt Dat mag. een beetje namen, ja. Ja. En hoeveel mensen staan er op het veld? 18 man. 18 man. En dat boer je. Dus dit spul. Had ze dan alleen een hoen of net? Nou, dat kan wel, maar... ja, ze kinderen worden leren gaan, maar dat nooit dan gaat het wel aardig sportief. En, Oké, maar dat zit ik eerst. Dus die zeilen met de eerste, die hier het eerste spul, zeg maar. het is eigenlijk in principe dezelfde telling als het tennis. Ja? Dan Dus had, 15, ja. 30, 44, Nou, dat bijna. bijna. Hoe 15, 30, 40. 40. Oké. Ja, dit is dan 1, 2, 3, 4 of 4 hebben we gedaan. Juist. En dan dat binnen sets en dan eronder is het, hing je nog van die liedse denk ik, weet het als hem short. Ja, ik zou zo, ja. Daar hing je aan beide kanten 3. Ja. Dat is 2, 4, 6 punten. En Ja. dat is dus die 15, 30, 40. En als dan weer in slaat, dan krijg je de eerste en de eerste. We zetten het samen in één op de rijtje. Zullen we dat? Ja, maar dat komt er net. En ik zou nou dus, hoeveel mensen niet veel die? 18 man. En maar staan Zeilwijk nog? Ik ben aan het zelf nog een keer. En hoe gaat dat? Best al West. Ik ben al weg. Oké. Ik ga gewoon. Dat is Ja, mij dat- nog een keer. Dat kennen door, hè? Het kan het wel eens, zelf laten hè. Ja. Ik zet zelf op papier. Juist. Ja, dan krijg je het mooi zo'n ziekje, hè? Ja. Dan ben ik nog eerst bedankt en ik zal nog even ook een paar mensen in spreken kennen wat die hiervan vinden. Denk ik wel. Doe. Hey, soort succes. Dank u wel. Bedankt jongen. Hè? Jo. Hoi. Hoi. Goeie. Ik kom even bij jou, joh. Nee, ik was via dit 40 seconden. Oké, in Ierwerd. Is het mooi hè, of net? Ik vind het geweldig. En wat is er zo mooi, jongen? Nou, dit is een keer wat was het gewone keer van hem, want die had de bal die stuit hier heel los. Alle kanten uit. Alle kanten stuit hier uit. Hoe vaak ben je al West? Hier? Ja. Hoe bedoel je? Met die partijen hier al hier? Ja. Hoe lang is die? 27 keer is het al West. Nou, dan zo vaak komt weer ik wel. Juist. En dit was in de radio. Je vanuit Keersveld in Droogsterwoud. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.